Is hem net lekker? Oh. Nou, dat heb ik wel wat. Ja, maar dan aardig. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wie ben je hier in Damwoord bij het Bouwvakfestival? Je hoort er van alles te doen voor en mij de ben. Dus van de middag ben ik hier met Ildo en mijn zaken. En ja, wie zullen ze zien? Het is schitterend mooi waar. Ja, Jelke komt aan. Jelke, Heid heet het. Hey, heet die van die. Ja, Heid die komt echt, maar die komt op de fiets. Want die is hier aan het werk, hè? Achter de bar. Eerst komt er nog een buurs en dan om 3 uur met Heid achter de bar. Dus die zal hier onder slag als vrijwilliger. Dus die is op fietsje heen. En wie ben wat sneller? Dus wie zullen even zien wat hier al je te doen en te beleven is. Bouwvakfestival 2024. Wat is een auto op Jij een auto komt dat heel op de fiets, hè? Welkom op Bouwvakfestival. Ja, ren er maar in. Ik ga springen. Zie, daar is Heid en Chibbe, om het Chibbe hun tent. De chillhoeken. Hier is een podium. Daar een tent. Van alles en nog wat. Oh, springkasten jullie? Auto's. Ik denk dat zakengebied voetballen is. Wat denk je toe? Nee, ik ben weg. Die mooi. Dat weer wel mooie zaken. Oh, Hilda, is het een mooie auto? Die is cool. Dus het haast al te groot van jou. Hier is iets met goaltjes en voetbal. Ja. Wat een prachtig speel je net, Hilda. Wat is dit? Zaken? Punten scoren? Oh, droeg heen. Helaas. Je bent dus heel Ja. Oei. Oeh, geef me stick. Geef me stick. Was maar zo'n machine, Hilda. Ja, ja. Kook vroeger echt, maar nou maar net Millie ook. Moet je wel weer bezig? Wow, wow. Nou, en natuurlijk, maar trek even sminkwerk. Ik geloof dat ze van de vlinder op de Rijnbal. Ik ben heel benieuwd. Ach, geen haast erin? Voetbaldingen, als dan alles die in het prijs voetbal. Als het alles die naast? Ga je met er is voor Ranja bij de bar, je gewoon pakken. Wetter. Ik is Ryan bij de baard krijgen. Dat was toch heel daar. Wat wil je worden? Unicorn? Oeh, leuk. Ja, Jelke er inmiddels, hè? Weet wat er doen op fiets Jelke? Wie win je samen, mama? Dat was wel even restaureren. 12, hè? Bloody hut. A few moments later. Wauw. Let mij maar eens even zien, hè? Oh, wat mooi. Prachtig. Ik heb mijn glitters, hè? Heel mooi. Zullen we nou achter bij de gymnastiekje? Wauw. Echt heel mooi. Waar zijn hier binnen? Iemand op een foto? Iemand op een foto. Ja, dat kan wel hem. Kijk, dit is hier. Iemand één op een foto, jongens. Nou, even taggen, even taggen. Gaan we er zelf wel op? Stem er zelf wel op? Of weet het fiesta vaak? Kom maar, jullie. Pakken! Maar je had weer goed valken, vakken. Echt prachtig. En lekker water ben je. Beetje heet, maar wel lekker. Beetje warm, maar wel lekker. Bij mij net klaaien. Een beetje rijden haar. Dat is een goed idee. Ik ga haar beet, ja. Ga ze lekker de rijen vervakken. Lekker. Maar ze
ijsje. Dat is wel lekker. Wat is dan? Nou, ze dus hier aan ik dan de gymnastiekkliniek is. Dat lijkt me wel leuk. Zaken weer aan het voetballen natuurlijk. Hatsé. Skontjes even niet doen, ik is in de ballenbak. Rit moeilijk, hè? Nou, wie mag er maar even om een ijsko. Het is bloody hot. En ik ga ook zelf even verlet van ijs. Dus ik zei, zaken vind ik in. Hilde Woelwoord natuurlijk. Dus ik zei, zaken vind ik in. Haal je even een ijsje. Illy, hier een ijskobus. Wat heeft u hetzelfde? Lekker. Zullen we een plakje op ziekje even zitten kunnen? Kom. Vind je hem net lekker? Oh. Nou, dat is ook wel wat. Nou, ijsje vol net in de smaak. We gaan churros proberen. Ik ben heel benieuwd. Denk je dat het wel lekker vis? Ja? Oké. Oh, die wil wel iets niet. Wacht even, ik ben niet. Neem zin uit. Zet ze mij niet meer op. Dit is hapjes. Lekker? Dit beter dan het ijsje? Hé? Was er een poedersuiker of net? Nee? Wol? Zie je een poedersuiker? En ik heb Pieter Wilkes, maar ik krijg dan bij Pieter Wilkes natuurlijk, hè? Leuk. Feesten te het maakt het zo blij. En je bent hier op een hart maken. Ik wil net weer als wat ik je vind. De hele natuur verluiken de whisky. De watje de band. Nou jongens, jaren direct. Nu zien we die bankje. Doe vast. 3, 2, 1, start! Ja, goed zo. En dan gooi je. Ja. Hey! Nou, zaken die weg. Hartstikke nog een keer. Smashen, hè? Ja, dat ken ik. Zaken, ja, dat chillen qua. Oh, dan maak ik het tas weer hard, denk ik. Ja, maar ik ben pakkezel. Ik ben pakkezel, joh. 3, 2, 1, go! Kom op, jongens. Oh, dit gaat eigenlijk een leak op. Ja, Saki! Oh! Ja, dan weer iets sneller, maar Saki hier de bal die hadden terug. Dat kijk je niet. Yo! Maar stop staan. Ja, net opvallen. Hey. Beter op leven voet, denk ik. Goed zo, Zaken. Klasse, Jaren. Wat goed, Zaken. Tik erop. Spannend, Jara. Beetje. Zaken, dat was echt nog wel aardig. Dat je truc is. Kist in mij. Tja, dat is die zaak. Maar die erheen en dan was ik in balans blijven. Is dat niet dat plankje? Nee, die had alles omlaag. 1, 2, go. Wat nu toch qua? Ja?
Klasse, jongen. Acrobatie, hè? Jongen, jongen, jongen. Is volleyballen of nee, korfbal is dit, hè? Korfbal. Zo wat heeg, denk ik. Ja, deze keer wel. Als we het proberen, ja, misschien lukt het. Oei. Hast. Klassenzaken, knap je? Knap je? Oei. Als je, dan was maar zo'n groot ding. Een A en dan mag je net stikken gaan. Nou, het gaat dat Ik hè? Nou, allemaal maar na. Oh, dat mag daar. Oh jeetje. Oh, dat is echt smerig. Oh, iemand van Dana daar, oké. Heel veel ben je ook kapot. Get hem naar de aarde. Ja, dit lukt. Ja. Hey! Hoppa! Gaat ze. Valt me niks aan. Ik keur het goed. Oh, liedspik. Ja, heel goed. Dat is kraai van mij. Nee. Oh, dit is wel leuk, jongens. Dankjewel. Zet een piekje in. Zet een piekje in. Ja, die open. Ja, dat is open. Ja, hier wordt er nou uit. Oh, dit is. Het is u wel hip genoeg. Wie zal eerst nog wat drinken? Bloody hot. Nou, we springen maar. Kom. Ja, daar is ze. Nog een keer. Nou, heerlijk toch? Dit zit een beetje in het skaart. Jongens, springen als wie gewoon niet. Ik zie je het skaart erop. Ik leeuw het hoor. En ik denk dat we aan maar de hoes, maar het is niet te heet. Het is wel echt prachtig en goed redelijk. Als we op wetter krijgen rijden, dus dat is best genoeg. Maar ik ga eens alles wat zoeken. Breng ik de band aan bij Paak en Beppen. En dan ga ik Joen zelf nog even naar de tent. Ik word wel leuk. Dus Joen komt er van al je bands, dus dan ga ik wel nog 10. Lekker. Doei Jaren! Doei Jaren! Je wil lekker in de auto met de airco gewoon zagen. Net gek, gewoon. Wat ben je wel hier knap? Wat heb je een mooi bal holtje gekregen alweer. Dat is lekker een mooi petje cel. Ja, lekker man. Lekkertje in de zinnen. Ja jongens, we zullen op naar hoes. Ik breng de benen aan bij Paak en Beb op het scootje. Die gaan lekker naar het scootje. Dus ik ga zo even zwemmen en dan lig ik me in bed met het waar. En dan ga ik thuis nog even in het chill. En dan joen je weg. Nou jongens, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw toenke, toenke omheen. En via het net het chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. Oh, wat een night shift toch? Hey hoi, doei!